Отошел, помощь нужна, нет? Право, второй этаж, первое окно, закрыл окно! Natuurlijk onze skills en drills zoals wij die binnen de NAVO uitvoeren, die kunnen wij met hen delen. In de afgelopen weken heeft 43 gemechaniseerde brigade vele Oekraïners opgeleid en getraind. En daar ben ik beren trots op. We hebben dat gedaan van basisinfanterietraining tot aan urban operations, oftewel optreden in verstedelijkt gebied, aan burgers die nog in hun vorige leven bakker of groenteboer waren en nu opgeleid worden om aan het front op te treden. Ook hebben wij natuurlijk ervaren militairen uit de Oekraïne getraind die al een aantal jaar oorlogservaring hadden en die hebben we met name getraind op leiderschap en strategie. In deze trainingen stomen wij onze Oekraïense collega's in korte tijd klaar om terug te keren naar Oekraïne. Dat is een zeer dankbare, maar ook voor heel veel mensen indrukwekkende opdracht. Laten we eerlijk zijn. Een veilig Europa is niet meer vanzelfsprekend. Het is oorlog in Europa aan onze oostgrens. En oorlog vraagt om getrainde en gekwalificeerde warfighters. Daar moeten we nu ons steentje actief aan bijdragen en dat moeten we blijven doen. We hopen dat we met ons aandeel in deze trainingen de Oekraïners beter kunnen maken. Dat is ook in het belang van Nederland. Deze trainingen sluiten wij eigenlijk elke keer af met een FINEX, oftewel een Final Exercise. Dit is de laatste test voordat de Oekraïners teruggaan naar Oekraïne en ingezet kunnen worden aan het front. Tijdens deze eindoefening komen alle facetten van het gevecht en de training aan de orde in het gevecht van verbonden wapens. Тримайте твою! Граната! Дальше, дальше! Нідерланди, як проводять навчання з особовим складом, мені дуже подобається в плані того, що люди мають бойовий досвід, передають свій бойовий досвід нам, як базовий рівень, який нам дає в подальшому змогу для виконання бойових завдань і дає направлення для особового складу, який в подальшому розумів, як буде виконувати бойові завдання. І проводиться тренування, проходимо всі етапи тренування від поодинокого тренування і в подальшому злаження відділень, взводів. Ці тренування нам дадуть дуже великий, по-перше, досвід, як базове розуміння для виконання подальшому бойових завдань. Це дуже великий досвід, який набутий зі сторони Нідерландів і які нам передають свій бойовий досвід. Подальшому тренування нам будуть дуже вигідні для виконання штурмових дій, для знищення противника і для злагодженості більше підрозділів, які будуть виконувати бойові завдання в складі підрозділів. Це дуже важливо для нас.
De EUMAM-missie past mijn brigade als geen ander. Onze brigade is dé zware gevechtskracht van de Koninklijke Landmacht. Ons specialisme is het gevecht van verbonden wapens in het hoogste geweldspectrum, zoals we nu zien in de Oekraïne. Mijn kerels vinden het echt fantastisch om dit te mogen doen en op hun manier hun steentje bij te dragen aan de oorlog feitelijk. Gaandeweg de trainingen en de manier waarop wij onszelf profileren en inzetten als Nederlandse militairen, merk je dat ze het heel erg waarderen wat wij doen. En dat komt naar voren in de vorm van patches die je uitwisselt of ze brengen heel vaak je eten en drinken. En ja, het zijn kleine dingetjes die zij doen als blijk van waardering voor wat wij voor hun doen. 43 Gemechaniseerde Brigade heeft op vele manieren een bijdrage geleverd aan de steun aan de Oekraïne. We lieten zien dat we flexibel waren wanneer dat moest. Naast dat onze pantserinfanteristen van 44e en 45e Pantserinfanteriebataljon de trainingen op het gebied van leiderschap, urban operations en hun basisinfanterieopleiding hebben gegeven, hebben militairen van de hele brigade een bijdrage geleverd aan de opleiding, training en steun aan de Oekraïne. Ja, wat voor mij van deze missie vooral bijblijft is de verhalen, de ervaringen van de Oekraïners die zij met ons delen. Dit is voor ons ook een enorme leerwinst om in de toekomst mee te nemen. Wat bijblijft is denk ik de band die je onderling toch wel stiekem oploopt met deze Oekraïnse militairen en de waardering die we daarvoor terugkrijgen. Dat is voor mij heel waardevol en dat is wat ik zeker nog ga meenemen waar ik mezelf voldoening uit haal tijdens deze training. Wij hebben de skills als warfighters. Dat is onze core business. Want wij zijn robuust, verbonden en daadkrachtig. Wij zijn 43 Gemechaniseerde Brigade. Убори знято. До хвилини мовчання. Україна!